Het spoedberief van de gemeente Smellingelaan heeft voor eerst geen duidelijkheid gebracht door de positie van de Raad van Commissarissen van Sociale Werkverzekering Caparis. Een motie van D66, SP en GroenLinks voor het opstappen van de commissarissen is net ondernomen. Er wien 14 stemmen voor en 14 tegen. Het Fries Dagblad begint een lezersactie om yield binnen te hellen. Doel is om bij de actie een €400.000 op te hellen. Het dagblad zit in financieel zwier waar en het gauw yield neder. Zo via de geerdrukking zocht worden met het Nederlands Dagblad. Omrin wil 20% meer afval verbranden in de verbrandingsoven REK in Haas. De uitbreiding van 228.000 naar 280.000 ton afval is nevens Omrin nodig om liekevolle energie te produceren. Dat maakt omdat het afval hield niet beter skieren wordt. Het verbaan smiedt er toch minder energie op. De oude koepel van de vuurtoer van Vlieland komt waarom naar het eiland. De koepel werd in 1986 vervangen en verdween van het eiland. De koepel kreeg een plakje in Hendrik Ido Ambacht, dat er als theehuisje zinnen. Maar de eigenaar van de koepel hou en bij hem te keerpon op Marktplaats. Harry Jurjens van de midgetgolfbaan kocht de koepel en maakte er een kiosk van. Joen en vannacht droeg waar, restig, het wordt 7 graden. Morgen eerst ik droeg, letter vertrouwen, het wordt 14 graden. De noordenwind is zwak of matig.